Welkom bij een nieuwe review. We gaan vandaag beginnen met een serie van Bierverbond. De Stedentrip door Duitsland. Dit is het kaartje wat daarbij hoort. En we gaan van Keulen naar Düsseldorf naar Dortmund. naar de Weimar, Bamberg en München. En we gaan vandaag beginnen met een Kölsch. Uiteraard, als we in Keulen beginnen. Daarna komt een Altbier, een Dortmunder Export, een Zwartbier, een Rauchbier en een Munich Helles. Het leek me heel erg leuk om deze serie te gaan reviewen. Dus ik ben lekker naar de webshop gegaan van Bierverbond en heb daar dit setje besteld. Laat even onderaan de video vinden wat je van deze stijlen in deze serie vindt. Ik vind het echt heel erg leuk en juich het alleen maar toe dat er meer lagers op de markt komen. En Bierverbond heeft daar een heel groot aanbod in. Een Kölsch. Het label, je kan het zien, er staat wat dingetjes op die je waarschijnlijk misschien kan herkennen uit Keulen. Ik weet niet of je al eens in Keulen bent geweest, maar ik herken het wel. Hij is 5%. En ik zal even lezen wat erop staat. Er staat een stukje impressie op. En de oorsprong. Bij de impressie zeggen ze het volgende. De gist voegt een kruidig karakter toe aan het heerlijke doordrinkbare blonde bier. De oorsprong. Kölsch is een Kölsch antwoord op pils. En sinds de tweede helft van de 20e eeuw het meest gedronken bier in Keulen. Het bier wordt traditioneel geserveerd in een 20 centiliter glas dat de stangen wordt genoemd. Nou, laat ik nou net, volgens mij is dit zo'n glas met de Dom van Keulen op. Net als pils is Kölsch een helder goudgeel qua kleur, maar heeft een hoger gistgehalte. In de smaak proef je naast de kruidigheid van de hop daarom ook wat door de vergisting veroorzaakte fruitigheid. Nou, ik ben heel benieuwd. We gaan hem openmaken. Laat even weten wat je van Bierverbond vindt. Wat vind je van die stedentrip, zoals ik zei. Dat zit er heel erg helder in, inderdaad. Hoewel dit toch, toch wel lichtjes stoel is. Hij heeft een iets. Echt, dat glas is geweldig schoon, maar niet heus. Hij is lichtelijk troebel. Ik kan er een beetje doorheen kijken. Een mooie witte schuimkraag staat erop. We gaan snel aan de neus. Een heel mooi moutig. Een mooie zoetje kom je er ook in de neus tegen. Crisp clean. Komt bij mij naar boven als ik het ruik. Lichtjes iets van citrus, een beetje fruitigheid zit er wel echt in. Ruikt heel lekker en heel uitnodigend. We gaan hem gewoon even proeven. Proost. Echt moutig. Een heel klein zoetje erin. Een beetje fruitigheid. Heel erg. Het is echt een dorstlesser. Terwijl ik het opneem, ik ben net klaar met werken. Ik ben vandaag op de fiets naar mijn werk gegaan. Dus dit is echt heel erg welkom. Ik ga af en toe in het weekend wel eens op de fiets. Als mijn vrouw bijvoorbeeld de auto wil lenen, dan pak ik de racefiets en ga ik lekker fietsen. Het is zo'n 16, 17 kilometer heen en weer terug. Dus het is wel een pittig stukje fietsen. Zeker als je gewerkt hebt. Maar dan is dit echt heerlijk. Het
Het is heel erg laagdrempelig. Er zit ook een mooie koolzuurtje in. Niet te veel, niet te overdreven. Beetje moutig, beetje zoet. Beetje citrus. Beetje klein beetje die fruitigheid erin. Ja, ik vind het echt heerlijk. Hij is echt heel leuk gedaan. Ik ben heel benieuwd naar de rest van de bieren. Wil je de score weten, ga naar een tab. Daar kan je mij vinden. Ik ben ook te vinden op Facebook, Instagram, YouTube en TikTok. Dus zit je daar ook op. Zoek me even op als je wil. Dit was hem weer voor deze review. Ik zou zeggen, ik ga nog lekker van het bier genieten. Ik zou zeggen, proost en tot de volgende keer. Cheers.